god, het is gewoon echt lukt. Het wordt lang, meer dan 26 jaar voordat een Nederlandse vrouw weer een wereldrecord verbreekt bij het reedrieden. Maar dit jaar giet het aan. Femke Kok uit Nijbeets is nou de rapste eer. Ze riet in Salt Lake City de 400 meter in 36 joggen. Ja, ik wie eigenlijk met die best wel goed vond. Dat wie ik mijn, hoe noemt dat, mijn richtpunt deze wedstrijd. Omdat het deze voorgaand net super. En toen merkte ik dat ik echt volle snelheid hier in deze bocht. Want het viel alsof ik omhoog kwam. Maar dat wie eigenlijk helemaal net zei. Ik hield gewoon heel veel druk. En toen hier op de cruising zeg ik dus de Amerikaanse coach mij 10-2. En toen dacht ik, hé, ik ben sneller. Dus dan moet ik wel een hele goede opening hebben. Ja, en hier in de laatste bocht had ik dat publiek zo erg. Toen dacht ik, komt ze naar onder terug? Maar toen koek ik nog wat extra aan. En ja, toen zeg ik die tiet. En ja, ik kon het eerst bijna net geloven. Omdat de dag ervoor dacht ik van, het is al een snelle tiet. En ik wist net dat het mogelijk was om zo volle sneller te gaan nog. Dus ja, dat was echt super mooi. En toen jongens, want we reisden diezelfde dag nog terug naar Calgary voor de tweede World Cup. Dus het was echt een super drukke dag. Maar ik weet nog dat ik in het hotel kwam. Nou, natuurlijk die dag, die zit nog in die holle. En toen hingen ze al je champagne klaar. En nou, toen werd Femke maar speechen. Dus ik mocht speechen, dus ik in speechen. Maar ik moest meteen, ik ben meteen emotioneel en janken. Want ik dacht in één keer, het kwam toen pas echt binnen van, wat is er nou eigenlijk gebeurd? Ik weet nog de eerste keer dat ik het waarom zeg, toen moest ik alweer janken. Omdat het even bij binnen kwam en kippenvel van, god, het is gewoon echt lukt. De altijd zo nuchtere Femke, die had wat ook goed door aan de man. Ja, precies, maar in een positieve zin, ja, in een positieve zin. Ik vind Salt Lake altijd super leuk om naar dat te gaan, want ja, we zitten dan altijd, ja, hoe zei ze het, in een hotel midden in downtown Salt Lake City. En het is vaak heel mooi waar, altijd in november daar. Dus we alleen maar zinnen en we hebben lekker boetenfietst en we hebben lekker koffietjes die. Het wie gewoon een beetje een soort net vakantie, want je bent er voor een wedstrijd. Maar gewoon de sfeer wie super goed. Hier is echt zoiets van, nou ja, een wereldrecord zoer kennen. Nou ja, er zijn natuurlijk altijd wel mensen die dat dan sissen. Of die, ja, hoe noemt dat, een beetje meer mij plegen. Van nou, welk record kies pakken, weet je wel. Maar dan denk ik, ja jongens, zo makkelijk is dat net. Want elk wereldrecord wat stiert is gewoon super scherp. En vooral die op de 400, die had net voor niks 12 uur lang staan. Het wie voor mij persoonlijk eigenlijk helemaal net een doel voor dit jaar om een wereldrecord te rijden. Alleen het is wel heel mooi mijn omdat het is lukt. En we zeiden stek dat het maakt eigenlijk emotioneel. Ziet dat ermee? Nou, omdat het toch een droom van mij is geweest. Ik heb die rit van Sangwali echt heel vaak bezien. En ja, het liep heel lang net haalbaar, omdat het gewoon zo'n scherpe tijd was. De oude jaren werk ik elke dag heel hard om de snelste te worden. En als je dan in één keer de snelste ter wereld binnen, ja, dat is gewoon heel bijzonder. En dan stiet er zo heel groot world record. Nou, dat is wel echt iets waar ik altijd van droomde. Dus dat weer heel erg mooi. Wat is er daarna op die oorkamer, na dat wereldrecord? Nou, mijn telefoon is gewoon echt ontploft. Echt zo volle berichten, echt net normaal. En ik vond het heel leuk dat Sangwali meteen, na mijn rit, meteen een bericht stuurt van you're the fastest woman of the world now. Zoiets is gestuurd. En toen heb ik haar natuurlijk bedankt. En dat haar rit mij wel inspiratie joeg en al. Dus ja, toen hebben we even een liefste gesprekje, maar dat is heel leuk. Had je dat besef al, dat je de vlugste vrouw op aarde bent? Ja, nou, dat klinkt nog steeds een beetje, ja, hoe zei ze dat? Onrealistisch of zo, maar het is wel zo. Kun je het Frieske publiek vertellen wat nou die geheim is? Mijn geheim? Ja. Zo. Nou, ik heb net echt volle geheimen, mag ik zeggen. Ik ben gewoon mezelf en ja, in elke rit probeer ik het beste uit mezelf te helpen. En probeer ik nuchter te bloeien en het net grutter te maken dan wat het is. En ja, ik denk dat dat mij ook wel een beetje helpt tijdens mijn sportprestaties. I was made for the battle.